Eredivisie is een hele mooie, aantrekkelijke league, denk ik. Heel veel talenten spelen daar, heel jong. Maar ik denk dat het een hele leuke league is om naar te kijken. Sinds een maand speelt Hedwiges Maduro na een afwezigheid van 7,5 jaar weer in de Eredivisie, nu in het shirt van FC Groningen. Met zijn ervaring, opgedaan in Spanje en Griekenland, moet hij FC Groningen naar een hoger niveau brengen. Ik denk dat elk team wel een ervaring nodig heeft. Zeker omdat FC Groningen heeft ook een heel talentvolle ploeg. Maar af en toe heb je wel een bepaalde leiding nodig om goed te lopen of advies nodig na bepaalde wedstrijden. Een aantal jongens kan je wel goed begeleiden daarmee. In de wedstrijd is het gewoon vaak iedereen goed neer willen zetten. Als iedereen goed staat, hoef je eigenlijk ook minder te lopen. Hè. Zo is het eigenlijk. En heb je meer kans om weer de bal te veroveren bijvoorbeeld. Of als je goed staat, kan je juist de bal goed makkelijk houden. Dus dan lijkt het allemaal wat makkelijker. En ja, dat moet je eigenlijk van tevoren al weten. En dat is wel ervaring natuurlijk, wat je hebt met wedstrijden. Dus dat kan je moeilijk verwachten van een jonge speler. Maduro is ambitieus. Volgens hem moet het mogelijk zijn om met het huidige FC Groningen in de top 5 van de Eredivisie te eindigen. We hebben ook bewezen tegen teams als Heerenveen, AZ en Twente. Zeg maar, die normaal ook echt in het linker rijtje komen te staan. Ik denk als wij van die winnen en de belangrijke wedstrijden winnen, dan kun je gewoon in de top 5 eindigen zelfs. Kijk, ik bedoel, AZ is vorig jaar derde geworden. Ja, dat kan zomaar en dat kunnen wij in principe ook. En ik denk dat je daar ook gewoon vanuit moet gaan. Als wij winnen van Vitesse aankomend weekend, dan hebben we een hele goede maand gehad in principe. We hebben onze wedstrijden thuis gewonnen en door in de beker. En dan sta je er wel goed voor. Vitesse, die moet je gewoon eigenlijk willen winnen en je kan ook winnen. En zeker naar de andere, volgende maand, je kijkt ook naar andere wedstrijden. Dan heb je Willem II, NEC uit bijvoorbeeld. En dat zijn tegenstanders waar je je punten kan pakken en eigenlijk moet pakken, vind ik, met Groningen. En als je die ook wint, dan loop je zo echt de top 5 binnen. Want we zijn er eigenlijk al in de buurt. Misschien op 1 punt achterstand, 1 of 2 punten. Dus ja, het verschil is heel, heel klein. Dan zal er allereerst zondag een goed resultaat neergezet moeten worden tegen Vitesse. FC Groningen heeft er nu toe dit seizoen alle uitwedstrijden verloren. Dat zal dus moeten veranderen. Dat begint bij onszelf. Ten eerste niet alleen maar goed willen spelen in Euroborg, omdat we daar ons sterk voelen met onze eigen fans en noem maar op. Maar op een gegeven moment moet je een bepaalde uitstraling hebben van oké, we komen op bezoek, maar deze gaan we ook gewoon winnen. Het maakt niet uit waar we spelen. Wij zijn Groningen en dat moeten we laten zien. We moeten gewoon altijd eigenlijk hetzelfde willen spelen. En de tegenstanders aan ons aanpassen en niet andersom.